Welkom bij Ice Skateboard, issue 82 vanuit het Colosseum. Hey Sean, te gek dat je er bent. Eindelijk, na al die jaren, ben je bij ons aangekomen in het Colosseum Groningen. Sinds Red Bull contest, the best drink there is to get you hyped. Maar genoeg over Red Bull. Je bent hier natuurlijk voor het Colosseum, hè? Om ons zo populair te maken dat alle Westelingen, iedereen uit Nederland hier naartoe komt. Dit is de place to be. Het skatepark bestaat al meer dan 10 jaar. Zelfs over iets meer dan een jaar hebben we ons 12,5 jaar jubileum. Als je over Noord-Nederland praat, zal altijd wel het Colosseum worden genoemd. www.colosseum.nl. Alle skaters komen gewoon hier. 14 maart, Roll at the Wall. Geloof het of niet, jongen. Dat wordt hyped. Een independent wedstrijd, echt. Wees erbij. De Noord-Nederlandse kampioenschappen, 2 weken later. Echt te vet. Maar ja, we gaan niet alleen maar lullen. We willen skaten. Dat is beter dan lullen. Want het is niet zo mijn ding. We hebben Red Bull. We zijn er klaar voor. Oh, lekker. Oh, kijk dan. Bas en Sewa in de house. Big up. Shake hem. Vet, vet. We zijn er klaar voor. We gaan naar boven. Let's go. Volg mij. Ik wil jou welkom heten in skatend Groningen. Het Colosseum. Je ziet het, de energie, het bruist, het is te gek. Kijk dan, daar is hij, voor 14 maart. We hebben een bank en daarbovenop hebben we een muur gebouwd, de wall. Gaan skaters battelen voor de nummer 1 plek. Hier is hij. Is het geen schoonheid? Is hij niet mooi? Er zijn al slachtoffers geweest, dat zie je. Het is bloed, zweet en tranen hier. Want je krijgt niks voor niks die nummer 1 plek. Het heeft een beetje het third floor gevoel van vroeger. Skaters die al wat langer in de scene zitten, die dat hebben beleefd, die zullen zich hier wel thuis voelen. Want het is gewoon ouderwets, is het gewoon een vet park waar je kan skaten met al je homies. Gewoon te gekke tijden. Pack it up, forget it, the show's over. That hot hater rap is attracting the cold shoulder. Don't get it twisted, dude, I know that it hurts. But understand that's my plan, just to make matters worse, yo. Pack it up, forget it, the show's over. That hot hater rap attracting a cold shoulder. Don't get it twisted, dude, I know that it hurts, but understand that's my plan, just to make matters worse. I'm in a zone, caught between a rock and a stone, so forgive me if I'm too busy to talk on the phone. Cats are packing pocket punches and it's already known, but they're talking like they drop off the top. I'm rocking alone, believe it, homie, all on my own. Nobody's holding my hand, nobody's walking me home. And in fact, I give a crap the pack when you cats feel me. I'm still good for nothing and probably never will be. I'm filthy with nothing to lose, so hold tight, cause I'm hungry and I can't guarantee that I won't bite. I got a reputation, believe it, it's no hype, so you know when I'm not blowing no steam in this stovepipe. And I got a middle finger for people I don't like, and anybody who's with them who see me for Snow White. It'll be a cold night in hell before I flop. I'ma rock from the bottom all the way to the top. Pack it up, forget it, the show's over. That hot-headed rap is attracting the cold shoulder. Don't get it twisted, dude, I know that it hurts, but understand that's my plan, just to make matters worse, yo. Pack it up, forget it, the show's over. That hot-headed rap is attracting the cold shoulder. Don't get it twisted, dude, I know that it hurts, but understand that's my plan, just to make matters worse. I'm always walking around like I'm the talk of the town. Thought I was cocky back then, I'm overconfident now. You can drop me a pound or either call me a clown. Homie, I'm living on the edge, nobody's talking me down, so try to follow my sound. See, I'm moving a fast pace, last place. Nice. Take a look at the facts. Pass the microphone. My neighborhood can relax. I'm ready to rock steady. Competitors. Alright dan. Yo, Sarah, what's up? Ja, chillen. Ja, lekker gerold? Ja, lekker skatepark Colosseum. Ja. Lekker geskate, dus ja. Ze hebben hier gewoon ja, alles wat je wel nodig hebt. Ja. Dus zit hier wel goed. Ja, het is niet echt een super mega groot park, maar gewoon relaxed. Ja, precies. Maar dat is ook niet nodig. Ik bedoel, kan je wel een heel groot park hebben, super groot, maar misschien is het zo'n beetje boers of zo. Ja. Zegt niks. Het is hier gewoon lekker. Chille mensen, goede sfeer. Eerste keer hier dan? Nee man, ik ben hier wel vaak geweest. Nog één keer toen ik nog voor een andere schoenmerk reed. Toen hadden we hier zo'n demo. En daarna nog een keer met de voorronde NK, maar toen was ik ziek en bla bla. Maar oké, ben hier dus wel vaak geweest. Hoe komt het dat het skateboarden zo vloeiend voor jou is? Het zit uiteindelijk denk ik ook voor een groot gedeelte in je hoofd. Zo van, af en toe dan zie ik bijvoorbeeld een trick in een skatepark. En denk, misschien zou ik die ook wel kunnen. En dan in je hoofd denk je al van, ik sta dan een beetje zo. En dan, als het in je hoofd mogelijk is, dan voel je het eigenlijk al aan in je benen, in je voeten. Maar het lijkt erop of jij niet echt veel moeite ervoor hoeft te doen. Omdat het heel erg, ook al probeer je iets, dan lijkt het alsof je het binnen no time kan maken. Ja, soms wel, soms niet. Ligt eraan wat ik skate eigenlijk. Zo van, stel ik ben bij een nieuwe spot, zeg maar een trap of zo, of een dikke rail. Nou, dikke rail skate ik eigenlijk niet, maar oké. Bijvoorbeeld een rail. Dan voel ik toch minder vertrouwd, want Dus dan, wat zou ik zeggen? Ja, zoals zij dus, nieuwe spot, trap of rail, dan kan het wel eens minder vertrouwd voelen. Omdat je toch, ik skate niet elke dag of zo, curbs of manis, flats skate ik eigenlijk wel elke dag. En bij trap is het nog wel zo van, dan moet je dus gewoon wennen eigenlijk. Hoe lang ben je al aan het skateboarden? Ik denk nu 7,5 jaar. Ja, dus we kwamen elkaar al een tijdje tegen. Ja, precies. De eerste keer was in Amsterdam, wist je nog? Precies, met Red Bull. Ja, toen gingen we met die groep, met diezelfde groep, waarmee we toen met jou meereden. Die skate nog steeds. Ja, dus. Ja mooi. Ja. En nog meer eigenlijk. Ik ga even op zoek naar die footage, want die moet er echt gewoon lekker even tussendoor. Okay. Want toen was je ook al zo fucking aan het rippen. Hey, deze is vet man. Maar ja, is wel een beetje klein. Ja? Maar ja. Oh, deze gaan we natuurlijk weggeven. Oh. Nou, dat zou cool zijn. Ja, zeker. Wat gaan we ermee doen dan? We hebben een prijsvraag. En degene die het goed beantwoordt, die krijgt deze. Dat is goed stylish. Stijl! Stijl! Wat is de vraag dan? Hoe lang bestaat het skatepark Colosseum in Groningen precies? Er werd gezegd langer dan 10 jaar, maar het kan 15 zijn, het kan 12 zijn, dus vertel het maar. Dus, dan gaan mensen gewoon weer aan mij zeggen van nou zo lang bestaat het park en dan geef ik die sweater. Zoiets. Ja toch? Lijkt me wel. Oké. Dus als jij het antwoord weet, loop gewoon naar me toe en dan zeg je zo van zoveel jaar. En geef mij die sweater en dan is die sweater voor jou. Precies. Hey Sewa, als mensen meer informatie over jou willen, waar moeten ze naartoe gaan? Internet. Ja? Ik denk de Rollin-site, www.rollin.nl, staan wat dingetjes. Moet denk ik even bijgewerkt worden. En op Techie, YouTube. YouTube staat nu een Travelwheel promo. Travelwheels is een Frans wielmerk met een heel chill team. Rijders zoals William van, Peter Horvat. En YouTube in ieder geval staat dus nieuwe promo. Ja. En Techie komt wel vaker wat langs. Okay. Dus ik denk dat dat wel is. Oké, ik zet gewoon wat links op mijn website. Oké, zo goed. Oké. De Fitcast. Ja, natuurlijk de Fitcast, precies. Oké, dat was het voor deze Fitcast. Wil je meer informatie over deze Fitcast? Ga naar www.iskateboard.eu. Vraag of opmerkingen natuurlijk naar watshot@iceskateboard.eu. En ik vind het ook altijd heel cool om commentaar op de Hives te krijgen. isvc.hives.nl Over 2 weken ben ik er weer. Mazzel! Ja, het is gratis. Oh, wacht even. Dat is ook maar de tijd, dat is helemaal goed. Oké, moet die weer... Sewa, hoe lang al ben jij aan het skateboarden? Bijna 100. Het is bijna de 100ste episode en het gaat nog steeds niet vloeiend, mensen. Dat komt door die Red Bull, weet je, waar je zenuwachtig van als je te veel drinkt. Oké, hoe lang wil je aan het skateboarden? Ongeveer 7,5 jaar.